Wil je weten hoe je in het Nederlands over het weer praat? Daar gaat onze podcast over. Vandaag leer je in eenvoudig Nederlands hoe je over het weer praat. Hallo, mijn naam is Marcus. En mijn naam is Lotte. Van harte welkom bij onze podcast om Nederlands te leren. Veel mensen vragen zich nu af: waarom is praten over het weer belangrijk? Het antwoord is eenvoudig. Nederlanders praten graag over het weer. Het weer is perfect voor een korte small talk in het Nederlands. Je praat erover op het werk, met buren of tussendoor. Ik herinner me toen ik net in Nederland kwam. Mensen vroegen mij: hoe vind je het weer vandaag? En je wist niet wat je moest zeggen? Precies, ik hoorde de vraag maar begreep haar niet goed. Ik heb zulke situaties ook gehad. Ik wist eerst niet eens wat weer betekent, En daarom maken wij deze podcast. zodat jij in zulke momenten zeker kunt reageren, En relaxed over het weer kunt praten. stap voor stap en zonder stress. We beginnen met de belangrijkste woorden over het weer. Woorden zoals zon, regen, mist en hitte zijn heel belangrijk voor elke dag. Weten jullie hoe je deze woorden gebruikt? Waarschijnlijk kennen jullie al veel van deze woorden, maar vaak gebruiken leerlingen ze niet helemaal goed. Juist daarom praten we ook over de meest voorkomende fouten bij het Nederlands leren. Jullie zullen verrast zijn welke kleine fouten zelfs moedertaalsprekers nog maken. Daarna bekijken we simpele zinnen die je in het dagelijks leven vaak hoort en gebruikt. We praten over hoe je over het weer van vandaag, gisteren en morgen praat. En we laten jullie zien hoe je met het weer een gesprek kunt beginnen. Aan het einde zijn er weer kleine voorbeelden en een oefening om mee te doen. Zo kunnen jullie het geleerde meteen toepassen. Luister dus ontspannen en doe mee. Marcus, hoe is het weer vandaag eigenlijk in Amsterdam? Ik was vanmorgen onderweg naar mijn werk en ik merkte het meteen. Vandaag is het weer in Amsterdam best vriendelijk. De zon schijnt en het is niet te koud. Onderweg naar mijn werk was het echt prettig. Ja, dat vond ik ook. Het was licht en droog. Ik ging zonder paraplu de deur uit. Gisteren was het heel anders. Klopt. Gisteren was het bewolkt en het regende. Toen ik naar het werk liep, werd ik helemaal nat. Precies. Regen betekent dat er water uit de lucht valt. Veel mensen zeggen dan gewoon: het regent. Vandaag regent het niet. Vandaag is het droog. Droog betekent geen regen. Droog is een heel belangrijk woord. Als het droog is, kun je fijn wandelen. Of je kunt fietsen. Dat kan vandaag goed. Een ander belangrijk woord is zonnig. Zonnig betekent veel zon. Vandaag is het zonnig in Amsterdam. Dat geeft goede zin. Ja, met zon voelen veel mensen zich beter. Gisteren was het niet zonnig. De lucht was grijs. Grijs zeg je als er veel wolken zijn en weinig licht. Precies. Dan voelt de dag vaak langer. Vandaag is het ook iets warmer dan gisteren. Warm is het tegenovergestelde van koud. Gisteren was het best koud. Vanmorgen was het aangenaam, niet te koud en niet te warm. Aangenaam is een goed woord voor het weer. Met deze woorden kun je al veel over het weer zeggen. En zo praten veel mensen dagelijks over het weer.
We hebben nu over het weer gepraat, hoe het is. Maar mensen zeggen ook vaak hoe ze het vinden. Ja, je zegt niet alleen hoe het weer is, maar ook hoe je je erbij voelt. Ik hou bijvoorbeeld erg van zonnig weer. Als de zon schijnt, heb ik meteen beter humeur. Dat herken ik. Bij zon ben ik ook gemotiveerder. Ik wandel dan graag of ontmoet vrienden. Als het regent, voel ik me soms moe. Bij mij is dat gelijk. Regen maakt me rustiger, maar soms ook een beetje traag. Moe betekent dat je weinig energie hebt. Precies. Dan zeg ik vaak, het weer maakt me moe. Ik houd niet zo van hitte. Hitte is wanneer het heel warm is, vaak in de zomer. Ja. Als het te heet is, blijf ik liever binnen. Ik ook. Dan zeg ik vaak, het is me te heet. Maar ik houd juist van koel weer. Koel betekent niet warm, maar ook niet koud. Precies. Bij koel weer kan ik goed werken. Nu praten we over de seizoenen. Dat is een onderwerp waar veel mensen graag over praten. Ja. Er zijn 4 seizoenen. Lente, zomer, herfst en winter. En iedereen heeft daar zijn eigen voorkeur. Mijn lievelingsseizoen is duidelijk de lente. Na de winter voelt alles lichter. Het wordt langzaam warmer. De dagen worden langer en ik krijg weer meer energie. In de lente ben ik vaak buiten. Ik wandel, ontmoet vrienden en zit graag op een terras. Het weer maakt me dan vrolijk. Dat begrijp ik goed. Voor mij is de herfst het mooiste seizoen. Ik houd van de frisse lucht en de stille sfeer. Het is dan niet meer heet, maar ook nog niet echt koud. In de herfst maak ik vaak lange wandelingen, soms door parken of bossen. De kleuren zijn mooi en ik kan goed nadenken. Ik houd ook van de zomer, maar tot op zekere hoogte. Als het te heet is, wordt het zwaar. Ja, hitte kan moe maken. In de zomer probeer ik vroeg in de ochtend of 's avonds iets te doen. Rond het middaguur blijf ik vaak binnen. En dan komt de winter. Ik houd eerlijk gezegd niet zo van de winter. Dat is bij mij hetzelfde. Het is koud, de dagen zijn kort en het wordt vroeg donker. Precies. Donker betekent dat er weinig licht is. Dat drukt soms op je stemming. Daarom doen we in de winter vaak iets speciaals. We vliegen dan meestal op vakantie. Naar een warm land? Ja, precies. Zon, warmte en licht. Dat helpt goed tegen de winter. Als we over het weer praten, denken we vaak aan Nederland. Maar in andere landen is het weer veel extremer. Ja, dat klopt. Er zijn landen waar het bijna altijd koud is. Bijvoorbeeld in heel noordelijke landen. Daar is het in de winter extreem koud, vaak met sneeuw en ijs. Extreem koud betekent dat het veel kouder is dan hier. Soms -20 graden of nog kouder. Precies. Ik was eens in een land waar het bijna de hele winter donker was. De zon kwam bijna niet tevoorschijn. Dat kan heel zwaar zijn. Weinig licht maakt veel mensen moe. Ja, dat merkte ik. Je blijft veel binnen en gaat weinig naar buiten. In andere landen is het precies het tegenovergestelde. Daar is het extreem heet. Bijvoorbeeld in woestijngebieden. Daar kan het in de zomer meer dan 40 graden worden. Extreem heet betekent dat je bijna niet naar buiten kunt. Veel mensen blijven dan overdag binnen. Precies. Daar leef je vaak anders. Je gaat vroeg in de ochtend of 's avonds naar buiten. Ik heb vrienden in een heel heet land.
Ze zeggen vaak, overdag is het te heet voor alles. Dat laat goed zien hoe het weer het dagelijks leven beïnvloedt. Ja, het weer bepaalt hoe mensen leven, werken en hun tijd plannen. In zeer koude landen is warme kleding belangrijk. In zeer hete landen heb je schaduw en veel water nodig. Deze woorden hoor je vaak als je over extreem weer praat. En ze helpen om andere landen beter te begrijpen. Precies. Als je over het weer praat, praat je ook over cultuur. En over het dagelijks leven van mensen. Dat maakt gesprekken spannend. En heel leerzaam. We hebben nu veel over het weer gepraat. Maar in het dagelijks leven begint alles vaak met een simpele vraag. Precies. Je vraagt gewoon naar het weer. En je zit al in een gesprek. Dat gebeurt vaak buiten. Bijvoorbeeld in het park. Ja, in het park heb ik al veel gesprekken begonnen. Ik ook. Ik herinner me een wandeling in de middag. Ik ging op een bank zitten en iemand zat naast mij. En hoe ben je begonnen? Heel simpel. Ik zei, mooi weer vandaag, hè? Dat is een perfect begin. Die persoon glimlachte en zei, ja, eindelijk zon. Zo gaat het vaak. Je stemt toe of geeft je mening. Daarna zei ik, gisteren was het nog veel kouder. En dan ga je vergelijken. Ja, het gesprek ging vanzelf verder. Ik doe het net zo. Ik zeg vaak, vandaag is het echt aangenaam. Aangenaam is een woord dat veel mensen gebruiken. Ja, omdat het positief is. Niet te koud, niet te warm. Je kunt ook vragen, kom je hier vaak? Of je blijft bij het weer. Bijvoorbeeld, hopelijk blijft het weer zo. Zulke zinnen hoor je heel vaak. En ze voelen natuurlijk aan. We hebben nu gesproken over hoe je makkelijk over het weer praat, over zon, regen en fijne dagen in het park. Maar soms is het weer niet alleen small talk. Precies. Soms wordt het weer extreem. En dan praat je niet meer alleen over goed of slecht weer. Dan praat je over natuurrampen. Natuurrampen zijn gebeurtenissen waarbij de natuur heel sterk is. Bijvoorbeeld zware regen, grote hitte of heftige stormen. Of een overstroming als er heel veel water komt. Op zulke momenten verandert het dagelijks leven. Straten zijn afgesloten, mensen blijven thuis. En plotseling praat iedereen over het weer. Maar op een heel andere manier. Ik herinner me een zomer met extreme hitte. Ja, ik ook. Het was dagenlang erg heet. De hitte was zwaar. Veel mensen waren moe. Sommigen konden 's nachts slecht slapen. Dan praat je niet meer luchtig. Je zegt bijvoorbeeld, het weer is gevaarlijk. Of, dit is niet normaal. Ook zware regen kan gevaarlijk zijn. Ja, als het te veel regent, ontstaan er overstromingen. Overstroming betekent dat water alles onderloopt. Dergelijke woorden hoor je vaak in het nieuws. En ook in het dagelijks leven. Mensen zeggen dan, heb je de overstroming gezien? Of, bij ons was de storm heel heftig. Marcus, je zei daarnet dat weer en natuur soms ook extreem kunnen zijn. Heb je zoiets zelf meegemaakt? Ja, dat heb ik. Ik heb eens een aardbeving meegemaakt en dat vergeet ik nooit. Het was vroeg in de ochtend. Ik lag nog in bed en wilde net opstaan. Plots merkte ik dat alles bewoog. Eerst heel zacht, daarna sterker. Het bed trilde, de vloer voelde raar en ik hoorde geluiden in de woning. Op dat moment was ik erg in de war.
Ik wist niet meteen wat er gebeurde. Een paar seconden stond ik daar en dacht, wat is dit? Heb je meteen beseft dat het een aardbeving was? Nee, pas na een paar seconden. Toen werd het me duidelijk. Dit is geen wind en geen vrachtwagen buiten. Het hele huis beweegt. Ik stond snel op en ging naar buiten. Op straat stonden al veel mensen. Iedereen keek naar elkaar. Niemand zei veel. Je merkte dat iedereen hetzelfde had beleefd. Sommigen waren bang, anderen heel rustig. Ik zelf was gespannen, maar ook heel alert. Hoe lang duurde het? Eigenlijk maar kort, misschien 10 seconden, maar in dat moment voelt het veel langer. Daarna werd het plots helemaal stil, geen trillen meer, geen geluiden. Ik haalde diep adem en merkte dat er niets ergs was gebeurd. Hoe voelde je je daarna? Opgelucht. En ook een beetje nadenkend. In zulke momenten besef je hoe klein je eigenlijk bent. Dat kan ik me voorstellen. Jouw verhaal laat goed zien hoe krachtig de natuur is. En het herinnert me aan een eigen ervaring die ik nooit zal vergeten. Echt? Waar was dat? Ik was eens in het hoge noorden, dicht bij de Noordpool. Daar heb ik extreme kou meegemaakt, veel sterker dan ik eerder kende. Het was winter en de temperatuur was erg laag. Na een paar minuten deden mijn gezicht en handen pijn. De lucht brandde bij het ademen. Dat klinkt erg intens. Ja, dat was het ook. Ik droeg meerdere lagen kleren, maar ik bleef toch koud. Alles was stil en de sneeuw slikte elk geluid in. In die tijd leerde ik ook Inuit kennen, mensen die daar wonen. Voor hen was dit weer normaal. Ze waren kalm en heel ontspannen. Hoe gingen zij om met de kou? Heel vanzelfsprekend. Ze wisten precies hoe je moest bewegen, hoe je je kleedt en wanneer je buiten moet zijn. We zaten samen en praten. Ze zeiden, kou hoort hier bij het leven. Voor ons is dat normaal. Dat is een groot verschil. Ja, deze ervaring laat zien hoe anders mensen het weer ervaren, afhankelijk van plaats en leven. Dus als ik nu zeg, daar was het erg koud, zit er voor mij veel meer achter. Dat merk je. Voor we verder gaan, willen we graag nog iets van jullie weten. Schrijf in de reacties waar je vandaan komt. En vertel ons hoe het weer bij jullie meestal is. Is het vaak koud of eerder warm? Regent het veel of schijnt vaak de zon? Je kunt heel simpele zinnen schrijven. Bijvoorbeeld, ik kom uit Spanje. Bij ons is het vaak warm. Of ik kom uit Polen. In de winter is het erg koud. 1 of 2 zinnen zijn helemaal genoeg. We zijn echt benieuwd hoe het weer bij jullie is. En misschien vinden jullie overeenkomsten met anderen. We kijken erg uit naar jullie reacties. Als we over het weer praten, gaat het vaak niet alleen om zon of regen. Klopt, het gaat ook om hoe we ons voelen. Precies. Het weer beïnvloedt ons humeur meer dan we denken. Slecht weer voel je in het dagelijks leven heel snel. Ja. Als het lang grijs is, regent of weinig zon is, zijn veel mensen rustiger. Of moe. Precies. Veel mensen zeggen dan, ik ben vandaag niet zo vrolijk. Niet zo vrolijk zijn betekent dat je een slecht humeur hebt. In de winter hoor je dat extra vaak. Ja. Er is zelfs een woord voor winterdepressie. Dat betekent dat sommige mensen in de winter verdrietiger
of lusteloos zijn. Lusteloos betekent dat je weinig energie hebt. Veel mensen merken dat niet bewust. Maar je ziet het in het dagelijks leven. Bijvoorbeeld in gesprekken. Als het weer slecht is, praten mensen er meer over. Precies. Regen is dan vaak het eerste onderwerp. Dan zegt men, alweer regen. Of, dit weer maakt me kapot. We hebben net besproken hoe sterk het weer onze stemming beïnvloedt. En daarom beïnvloedt het ook ons gedrag. Ja. In het dagelijks leven gebruiken veel mensen het weer als klein excuus. Dat klinkt negatief, maar het is heel normaal. Heel vaak hoor je zinnen als: met dit weer. Bijvoorbeeld, met dit weer blijf ik liever thuis. Of, met dit weer heb ik geen zin om naar buiten te gaan. Deze zinnen hoor je heel vaak, vooral bij regen of kou. Een andere typische zin is: vanwege het weer. Bijvoorbeeld, vanwege het weer kom ik wat later. Of, vanwege het weer heb ik de afspraak verzet. Het weer is dan de reden. Precies. En dat wordt meestal geaccepteerd. Ja, niemand kijkt daar vreemd van op. Bij slecht weer zijn veel mensen langzamer. Je loopt langzamer Je werkt langzamer. en je plant minder. Ik merk dat bij mezelf. Ik ook. Als het regent, zeg ik vaak: vandaag doe ik alles rustiger. Of, vandaag is een dag om binnen te blijven. Binnenblijven is bij slecht weer heel typisch. Je blijft thuis, kijkt een film of leest. En als je iets afzegt, zeg je vaak: vandaag liever niet. Met dit weer. Dat klinkt vriendelijk en begrijpelijk. Ja, het weer haalt de druk weg. Je hoeft niet lang uit te leggen. Precies. Iedereen kent dat gevoel. En bij goed weer is het precies andersom. Dan hoor je zinnen als: met dit weer moet je eruit. Of, vanwege het goede weer ga ik nog wandelen. Het weer bepaalt dus vaak de toon. De toon bepalen betekent dat iets beslist hoe de dag loopt. En dat gebeurt helemaal vanzelf. Als het weer heel heftig is, hoor je vaak bepaalde zinnen in het nieuws. Op de radio of op tv komen deze zinnen steeds terug. Ja, deze zinnen zijn meestal kort en duidelijk. Daarom zijn ze goed om te oefenen. Een typische zin is bijvoorbeeld: er was zware regen. Dat betekent: het heeft heel veel geregend. Of je hoort, veel wegen zijn afgesloten. Afgesloten betekent dat je daar niet kunt rijden of lopen. Bij extreem weer hoor je ook vaak: de situatie is moeilijk. Daarmee bedoelt men dat de situatie lastig is. Deze zinnen klinken misschien serieus, maar ze zijn erg handig. Je hoort ze in het dagelijks leven en in gesprekken. Een goede oefening is om naar de weersverwachting te luisteren. Daar hoor je veel belangrijke woorden. Bijvoorbeeld regen, storm of hitte. Ook tijdwoorden zoals vandaag of morgen komen vaak voor. Je hoeft niet alles te begrijpen. Het is genoeg om losse woorden te herkennen. Precies. Je kunt 1 zin onthouden en hem later nog eens zeggen. Of je schrijft de zin kort op. Dat helpt bij het leren. Zo raak je langzaam gewend aan de taal. En je leert hoe je over het weer praat. Vroeger hoorde het bij mijn dagelijkse routine om elke dag naar het nieuws te kijken. Meestal 's avonds na het werk. Echt?
keek je het hele nieuws of alleen een deel? Meestal alleen het belangrijkste. Daarna keek ik altijd naar het weerbericht. Interessant. Waarom juist het weerbericht? Het weerbericht was voor mij makkelijker te begrijpen. Veel woorden herhaalden zich en ik kon de spreker goed volgen. Dus werd je luistervaardigheid beter. Ja, precies. Ik hoorde elke dag vergelijkbare zinnen. Bijvoorbeeld, morgen wordt het zonnig of er valt regen in het noorden. Luisterde je actief mee of alleen passief? Allebei. Eerst luisterde ik alleen. Later sprak ik losse woorden mee. En hielp dat je in het dagelijks leven? Zeker. Ik merkte dat ik gesprekken over het weer beter begreep. Smalltalk werd ook eenvoudiger. Dat klinkt als een goede leerroutine. Ja, het gaf geen stress. Het was gewoon een deel van mijn dag. En zo hoort leren te zijn. Precies. Regelmatig, maar ontspannen. Een andere tip is om het weer bewust in je dag te verwerken. Denk elke ochtend kort na over het weer. Zeg dan een simpele zin tegen jezelf. Dat doe ik ook vaak. Ik zeg dan hardop: vandaag is het koud en bewolkt. Zelfs als ik alleen ben, helpt dat veel. Hardop spreken is belangrijk, omdat je zo aan de zinnen wendt. Hoofd en mond werken samen. Zo voelt Nederlands natuurlijker. Een andere goede tip is kleine notities maken. 1 zin is al genoeg. Bijvoorbeeld in je telefoon of op een briefje. Precies. Vroeger schreef ik vaak eenvoudige zinnen over het weer op. Bijvoorbeeld, morgen wordt het warm of vandaag regent het hard. Zo verbind je denken en schrijven. Je ziet snel dat veel woorden terugkomen. Dat geeft zekerheid. Nog een tip is om met anderen over het weer te praten. Ook korte gesprekken helpen veel. Je hoeft niet lang te praten. Ja, 1 zin op kantoor of in het trappenhuis is al goed. Bijvoorbeeld, best koud vandaag. Veel mensen reageren automatisch. Zo ontstaat zonder druk een klein gesprek. Je oefent Nederlands terloops. Dat voelt fijn. Belangrijk is om regelmatig te oefenen. Liever elke dag 1 korte zin dan zelden lange oefeningen. Zo blijf je bezig. Precies. Kleine stappen helpen meer. En het weer is perfect, omdat het er elke dag is. En omdat iedereen erover praat. Zo wordt Nederlands onderdeel van het dagelijks leven. Daarmee komen we langzaam aan het einde van deze aflevering. Vandaag hebben jullie geleerd hoe je in het Nederlands over het weer praat. Van eenvoudige woorden tot kleine gesprekken in het dagelijks leven. We hopen dat jullie hebben gemerkt dat het weer een licht en leuk onderwerp is. Je kunt er gesprekken mee beginnen en heel ontspannen Nederlands oefenen. Denk eraan, je hoeft niet perfect te zijn. 1 eenvoudige zin is vaak al genoeg. Gebruik het weer in je dagelijks leven. Luister naar het weerbericht, spreek hardop of praat er met anderen over. Als je deze aflevering leuk vond, luister dan ook gerust naar onze andere podcasts. Daar vind je veel thema's voor alle dag. Schrijf ons graag hoe je de podcast vond en vertel welke thema's je graag zou horen. Bedankt dat jullie er vandaag bij waren. We hopen dat jullie de volgende keer weer luisteren. Tot de volgende keer. Dag en maak het goed.